En hij overtrof die 8,65 meter hier dus bij zijn eerste poging. 2 centimeter 8,67. Een worp intussen van Elena Fibbing. Gerova, de titelverdedigster, die 4 jaar geleden in Helsinki bij haar 6e en laatste worp oprukte van de 4e naar de 1e plaats. De 8,65 meter van Lewis werd gerealiseerd met een rugwind van 58 centimeter per seconde. De wind is dus nogal grillig, nogal veranderlijk. Blaast de ene keer in het voordeel van de springers, dan weer in het nadeel. De kogelstootsters hebben daar vanzelfsprekend geen hinder van. Natalia Lisovskaya, bij haar tweede poging. Zij staat 32 centimeter achter op Naimke. 21-21 tegen 20-89. En u ziet het weer bijzonder nerveus. Net als in Stuttgart vorig jaar. Ze verbeterde het wereldrecord 2 keer daarop die junidag in Moskou. Na 22.60 te hebben gegooid, ging het bij een volgende worp nog 3 centimeter verder, 22.63. En het wereldrecord stond daarop haar naam met 22.53 meter. Nu enkele seconden geleden 20.22. Het gaat dus weer de verkeerde kant op met Natalia Lisovskaya. Hier Ines Müller, 28 uit Rostock. 10 jaar geleden al Europees kampioen van de junioren, maar dan wel in het discuswerpen. Tweede in Stuttgart op het Europese kampioenschap vorig jaar, achter Krieger. 8e op de Spelen in 80 in Moskou. Absolute wereldtop dus. Deze Ines Müller. 20 meter 76. Bij haar eerste poging voorlopig op de 3e plaats. Daar een beetje moeite om het evenwicht te bewaren. En de geldigheid van de worp te vrijwaren. 20-11, 65 centimeter minder dan bij haar eerste poging. Ze blijft dus 3e. I'll be back.